En dat klinkt nu vanuit de laatste tijd een soort grote bouwbedrijf mensen dienjaarmasten of zelfs failliet gienen. Honderden mensen binnen haar baan verlen, maar nevens Bouwend Nederland komen er weer oren tierden aan. Als je nu voor de bouw kiest, ben je bijna verzekerd van een baan. Tegen die tijd dat je van school komt, hebben we gewoon echt die noodzaak van nieuwe vaklieden. Los daarvan, een bouwkundige opleiding is altijd een goede basis voor een professioneel leven. Er is nog heel tijd vraag bij gelieks naar dwarseme wennings of likasjering bij het zwaargwenten verouderen. Er zullen in de toekomst wel vaker verbouwd worden in steeds van nijbouwd. Een van de grootste loekers van de dij van de bouw is het Drachtsterplein in Ljouwert. Honderden mensen komen te zien. Ik woon in Gautum en ik fiets hier bijna elke dag langs. En dan is het toch wel nieuwsgierig om daar even naar te kijken. En dan denk ik, dit is een mooie kans om eens even te zien wat hier gebeurt. Zond Verline hier simmer luidt het Drachtsterplein op zijn kop. Er wordt werpen onder een nieuwe kruising met tunnels voor de fietsers. In augustus moet het voor auto's klaar wezen. En onder het eind van het jaar ook voor de fietsers. De projectleider is Grutsk. We willen mensen graag zien laten, wat de bouw inhoudt, wat de werkzaamheden ervan binnen. En dat mensen een beetje, een beetje activeren ervan. Dat we wat van nieuw personeel en die soort dingen. Maar hoe aardig het voor de jeugd ook is om in zo'n grote zandbak om te stappen. Echt waarom drinnen ze nog net voor een baan in de bouw? Het lijkt me leuk om later mijn eigen restaurant te hebben. Dat is heel iets anders, hè? Maar ook dat moet gebouwd worden. Ja. Daar huur je dan voor in. Ik vind het ook heel bijzonder, want ik ben er ook al een paar keer eerder geweest. Niet hier, maar wel op een andere dag van de bouw. En dit is wel heel interessant. Was het er zelf ik wil bouwvakker worden? Nee, dat niet. Waarom net? Nou, het lijkt me niet leuk. Waarom net? Nou, ik wil ook iets anders worden. Wat dan? Multimiljardair. Nou, misschien wist dat wel in de bouw. Ja.